Zo. Hier, de bedoel niet van deze buis. Dit is maar in ieder geval hard. Hierop? Hey, die had er hier gewoon. Bottelavontuur je begint, joh. Geweldig. Vind je met flessen, maar je moet het nou even een skimmakker worden. Misschien dat vrij geen werkje mast bij het bierbrouwerij. Dus de keukenrol is wel handig. Ja. Ik zal waarschijnlijk nog een extra keukenrol hangen in de kelder. Zo, hier weer de kelder even in, maar het bier daar riepje denk ik. Huppakee. Dan was je heen, als ik zo vol keukenrol alweer ha heeft. jongen, de wereld vergeet heen, nou wie nog keukenrol. Die flesjes ga ik gisteren eens even leeg kachelen. Die graalsflessen die zijn het handigste, want die gaan namelijk een hersluitbare dag. Dus dan kan je dat bier erin doen en dan zo dicht en dan is hij weer dicht, hè? Nog 2 extra. Wat doe je er nog in? Soda, driehoek. Natuurlijk gewoon klont het niet, hè? Ideaal spul. Oké. De klont erin, maar goed. En dan hebben we dapper op en dan een squatje maar drinken. Dat is. Oh, godverdomme, dit is hier. Wat precies werkt die, jongen? Tje. Auw! Ja! Weet je wat zeker met bierbrouw, hè? De rubber moet goed schijn rijden, joh. Ja, de rubber, achter de rubber kan maar goed zien. Geweldig. Nee, dat is hem dan. Zo. Nou, snel ik maar een beker natuurlijk, hè? Om Jan Jelle even te quoten. Zonder bier. Geen plezier. Nou, proost, hè? Volgende wat we beneden gaan is een beetje huning om die derde gistcel, of die gistcels binnen de deertrink, om die weer een beetje het leven te krijgen in de flessen, voor die narijping op de flessen. Zo, ik heb 2 soorten huning, dus we kunnen een beetje variëren, zoals ik zei. Dit is Gerieper huning. Die is nog tenminste houdbaar tot december 2017. Dat is altijd goed. Dat is een druk in het flesje. Is dat zo? Zeker. Nou, dat vreet nu al, hè, meestal. Zie je het lever even op? Ja, daarom. Dus daarom hebben we natuurlijk een laptop, omdat we een check kennen of het met het bottling wel goed doet. Want dit is dus een Brooklyn Brewery brouwpakket. Thoroughly rinse bottle with water. Removing any sediment. Mix the remaining sanitized bottle with little sanitized shake honey, cup of water. Maar je mag dus in een pantje, mag dus die honing oplossen in wat water. Ja. Zo, dan mag dus een hele kap water met 2 eetlepels honning verdampen. Verdampt nog maar. Grijper honning. Het is ook datum, maar het zou goed wezen. Mooi man. Maar wat die jongen ook nog even een keer drinken, hè? We hebben nou uitgenodigd ook door de Pier. Als eregasten, als bierbrouwers. Als bierbrouwers ontkomen. Ja. Oh, je moet flink een bottle in wezen, jongen. Ik ga de bottles en flink beter houden. Geweldig. Dus hou dat ding goed. Ja, ik beziek het, want ik liep mijn camera dat het was. Er zit er nou dus in, net als Jos, dat zwarte ding. Dat hebben we geschreven dus, hè? Komt er nou aan toe. Dus hou maar. Dit is maar die uit, joh. Hier erin. Goed zo, jongen, met rasseltje, dat stopt erom. Ja. Size-flessen, ex-graalsflessen. Gaan we nog vullen. Nou, dan kan het dak er op en dan kan ze 12 weken staan. En dan kunnen we zijn eigen bierbrouwbaar. Hey. Joehoe! Geweldig. Geweldig. Oh, cheers. Nou, ik weet nooit een Frans om weer in Delta te komen met de bierbrouwer. Ja. Maar nou joh. Ja, we moeten toch een beetje zorgen dat Friesland meer speciaal bier gaat drinken. Ja, is dat te weinig? Vind ik wel, ja. Friesland denkt te weinig speciaal bier? Ja, veel te weinig.
Dus als ik in het land kom hier, dan zie ik veel pilsuikers. Dat is nog een mooie verrassing voor die aan het einde van het filmpje. Blond, dubbel, triple, waar we eigenlijk bekend mee zijn, waar we prijzen mee winnen. Dan hebben we deze ook, de Brettoene. Oh ja. En Bret is afkorting voor Brettanomyces stam, maar dat is iets te ingewikkeld Latijn en zo. En toene staat voor ton natuurlijk. Eens kijken wat er dan in die houten vaten zit. Ja, wat zit erin? Dat is allemaal schimmel. Schimmel? Schimmel. Schimmel in het bier, lekker. Ja, wist. Ja, dat is een beetje zoer. Zoerder dan wat? Dan een gewone trippel. Dat is lekker hè? Ja? Ja, dat is stuk lekker. Ja, visjes hier hebben machine. De walrus, de doelebaar, Danny, de strohoed in de strohoed kun je direct bij denken. Kies natuurlijk. Ja, ja, uiteraard. Deze begon al eerst een beetje straf. Ja. Maar wat is nou eigenlijk het geheim van de Grutte Pier dan? Van de Grutte Pierbier? Passie hè? Passie, ja, dat is het alweer. Ja. Ja, passie is als je niet met passie bier brouwt, dan kan je net zo goed Het is een goed stapje. een baan nemen ergens. Steer even het eten, maar we horen mensen hier. We hebben een stukje salm hebben we hier meekregen. Op een bedje van tagliatella. Ik heb het spreken. Dat komt ik kan per biertjes aan, dus dat is snap het wel. nou, hier is bij aanbevolen om een blond biertje te nemen. Licht alcohol. Het is het eerste gerecht pas. En je zou van al beginnen, maar te volle alcohol dat het helemaal mis. Smaakt het best. Proost. Ah, daar komt hij al. Ja. Moeten we nog wat stiletjes maken? Ja, kan, ja. En je moest zien, een rookbakje. Nee, jongen. Hij durft hè, een Fries bier op de Belgische markt zetten. En dan zeg je, ja, maar je hebt hem nog niet geproefd. Hè. Komt ie hoor, we gaan eronder houden. Bliksem. Oh, dit is First. Heerlijk. First, hè? First. Nou, volgende. Wissel net met de Ja, wat zou Jolke ervan vinden, hey? Van Grutte Pier. Nou, ik ben heel benieuwd wat hij ervan vindt. Hij van de pils, denk ik. Ja, denk je dat? Ik ben benieuwd. Zullen er nog mij? Ja. Ah, ik weet het. Maar dat is een flesje mooi nemen. Van de volgende vlog. Toch? Ja. Hij is een flesje Grutte Pier hier. En jou moet Jolke. Nou, zullen we dat man? Ja, door. Ja, ik hou van mij nou. Jongen, en wat is dit nou? Wat stier ik nou wat op? Mag ik de bril even opzetten? Ik zie wat aan net. Maar dan neem ik ook. Ja, hé, maar Grutte Pier, dat is een maat van me. Ja, zeker. Grutte Pier blond. Ja. Nou, dit is geweldig, jongen. Ik zal hem in de koelkast zetten en morgen 11 uur, dan drink ik hem even op. Ja? Nou, dat moet ik maar zeggen, wat zal die lekker werden? Weet je waarom? Nou, nee. Omdat het gratis is. Ja, jongen. Geweldig. Zo, Philip. Nog even opnemen het einde van de vlog. Toen kom eens. Je wil even ook even drinken. Hallo. Moet u wel met het flesje. Dat is een lekker flesje. Kijk eens, toen kom heen, maar nou net. Ja? Nou, je gaat me heel dit beet, hè? Dan kan ik niet toen omheen komen. En het mooie is, ik heb me ook volgen op Instagram. Er komt ooit extra materiaal. Dus je flink, als de wie weer gaat in Instagram, volg je dat. Dan toen kom heen, abonneer die. En dan zie je bij de volgende vlog weer. Ja, hè? Zie je ook weer naar de volgende vlog? Ja? Geweldig.